Rond de viering van 70 jaar bevrijding in Brunsum kom je soms vreemde voertuigen tegen. Dit apparaat bijvoorbeeld, bestuurd door zijn eigenaar Pierre Rieu. Het lijkt een beetje op de inname van Brunsum door Maastricht. Ja, 70 jaar later dacht ik, kom we doen het nog eens. Ja. Wat is dat voor een apparaat? Het is een Duck, een Amerikaanse uitvinding. Ik wilde eerst gebruiken ook in Normandië, 70 jaar geleden. En nu staat dat te pronken in Brunsum. Ja. De verzamelt dit soort apparaten. Wie komt ze aan zo gaat? Is dat ergens geadverteerd? Wist ze dat uit te halen of bellen jullie op de beurt? Ja, het is een mix van. Het is best een grote wereld eigenlijk. Als je er eenmaal in zit, dan ons kent ons. En dan is ze nog op zoek bent. En wie dat is met dingen, alle verzamelaars, dat is nooit uitverzameld, dat is het probleem. En dan heb ze iets wat dit met een druim. Als ik dat heb, dan heb ik alles wat ik wil. En dan op een gegeven moment liet ze in ook vallen op gaat anders. Verschrikkelijk. Hoe zeldzaam is deze? Nou, dan zien we toch nog wel redelijk te vinden. Als zij er wel zo hebben, dan lukt het dat redelijk snel. Wie veel heb ze er nog ondertussen? Hoe groot is de collectie? Een aantal. Ja. Het loopt uit de hand, laat ik dat maar zeggen. En met deze ben je naar Brunsum gekomen, dat jij dus met de tickettaparade zondag? Nou, dat weet ik niet. Ik ben er komend weekend zelf niet, maar Ruud Scholten heeft me gevraagd, die was een tijd geleden in de loods bij mij om te kijken. En dan zei hij, goh, dat zou ik prachtig vinden als hij bij ons in Brunsum zou kunnen staan. Ik zeg, nou, ik beloof niks, maar dan mijn best. Ja, mocht je met reden de parade was gewoon een goede chauffeur? Moet er even overal onderhandeld werden? Moeten we nog even over onderhandelen. Oké, dankjewel. Dankjewel.